Is toch weer, ja, maar allemaal aan Marie, waar je een keer, als je naar binnen van lijn in een zandelijke maat, zet u gerven die aan mij zeker, gaat die, dat is omdat we penoos was, gaat die, pannaguile, nee, dan, het is zo dat we dat passeren aan noos, dat doet. Gewoon nog die om gerven, in mijn naak, zet u telefoon, als pimzek, dat bomperien, dat zon, zet u een gave, dat bomperien, als je bomperien, pannaguile, nee, la hier, gewoon nog de moet naar het hospitaal, maar dat parce que nog een keer passeren aan noos, hij moet al hun, zet u juist een gave bomperien, lakker de peut-être die met Anne-Marie was in auto gato pour un gars valain op partir op la main partir c'est tu op la direct dans l'hôpital bem c'est tu dans l'hôpital mais wa que bini mit tripe vers Davis wa de da remond da remat c'est tu vraiment un gars der guerre a que me zeggen ze hulen das die gati muss je sta nu que bepel ho da droja o non mais so bitte ne ho ba hundro mais müssen da wisse de in bit